Verschillende ondernemers voor de rechter. Dat heeft te maken met het beleid van de overheid om te zorgen dat ondernemers die grote achterstanden hebben bij het betalen van belastingen zich daarvoor moeten verantwoorden. In de afgelopen periode zijn er verschillende ondernemers voor de rechter gekomen die hun betalingsverplichtingen niet waren nagekomen. En dan hebben we het over kledingzaken, meubelwinkels, nagelsalons, restaurants, autoverhuurbedrijven, kapsalons, elektronica en andere winkels. Deze mensen hebben tussen 2018 en 2024 geen belastingen betaald. En personen die meer dan 100.000 gulden aan openstaande belastingen hebben, die riskeerden 3 maanden gevangenisstraf. Wie meer dan 1 miljoen aan belastingen open heeft staan, kan 4 maanden celstraf krijgen. Veel mensen leggen tegen de rechter uit dat er andere omstandigheden zijn, ziekte, verlies van dierbaren, dat soort zaken die ertoe hebben geleid dat ze geen belasting kunnen betalen. Maar het Openbaar Ministerie wil dat het belangrijk is, dat duidelijk is dat iedereen belasting betaalt.